Hoi en welkom bij die Truus, wat is hierdie? Ladies walk. Ladies Walk. Yes. Ja, vandaag is die 28 november en ons is hier zo bij die Truus 10 kilometer stap. En zeg maar of wat aangaan. Waar alles is, dat ik niet verdwaal als ik aankom. Wat zeg je van mij? Wat? Ja, ik hoor wat je zegt, ja. Wat zeg je van mij? Well, a long trip staying away they go. It might be 15 minutes for a first goal to come back here. Vir diegene wat aan die 5 kilometer gaan deelneem, julle spring om 10 voor 8 weg om net nog 'n paar minute asseblief geduldig te wees. Ladies, you're going to enjoy this wonderful event over 10 kilometers to walk here. Yeah, but there will be watering tables along the way. It's getting very humid for a day in the Cape. And Starts here at 4 minutes. Keep it up, ladies. Keep it up. Keep it up.